Ik zal onmiddellijk beginnen door de huidige toestand van Julian Assange in de Belmarsh-gevangenis en ook om te zeggen wat is de belangrijk van de huidige proces in Londen. Maar wat betreft zijn huidige toestand, hij was verjaagd van de ambassade van Ecuador nu 18 maanden geleden. Dus hij is sinds 18 maanden in de high security gevangenis van Belmarsh, waar zit een persoon veroordeeld voor feit van terrorisme, of personen die veroordeeld waren aan lange straffen. Zijn voorwaarden zijn slecht. En werden verslechterd ook door de COVID-epidemie. Zijn gezondheid is slecht. De toegang aan zijn advocaten is moeilijk en werden moeilijker nog met de COVID-epidemie. Hij had bijna geen bezoekersmogelijkheid. Hij had grote moeilijkheden om zich te voorbereiden aan het begin van zijn proces. Dat zijn zijn huidige voorwaarden. En in zulke toestand, we kunnen vinden dat hij heeft toch nu getoond een capaciteit van weerstand, van verzet toch ongelooflijk. Maar we kunnen niet op dat rekening maken van de tijd, hè, omdat zijn gezondheid verslechtert. We zijn bang ook dat als de proces nog lang zal duren, we weten niet hoe dat zal eindigen met zijn gezondheid. Dat is de huidige toestand van Assange.